staat nu aan het hoofd van een iconisch confectiebedrijf dat al generaties in uw familie is. Zou werken in de mode-industrie ook uw eigen keus zijn geweest? Ik weet niet wat het leven, ja, toen ik jong was, ja, misschien is dit mijn bestemming geweest. Want van jongs af aan, ja, ben ik met het bedrijf verbonden. Ja. In het begin vertelde ik dat je moest helpen, schoonmaken, bezemen, dat dingen. Dus ja, dat ding groeit. Ja. Ja, en ja, niet andere interesses. Dit is mijn interesse voor mij. Okay. Ja, ik heb wel andere dingen gestudeerd, maar dit blijft toch trekken, waardoor dit mijn beroep is geworden. Ja. En wat heeft u gestudeerd? Ik heb economie gedaan. Okay. Ja, dus daarom, dat heb ik niet bij. Ja, maar het is ook goed voor, weet je, voor bedrijfsvoering. Ja. Ja, maar het werken zelf is dit is mijn werk geworden. Okay. En dat ik heb er niet alleen baat bij, maar ik heb er plezier in. Dat is belangrijk, hè? Ja, Als je iets doet, ik ga bij wijze van praten elke dag, fluitend ga ik aan het werk. En als je dat doet, dat wil zeggen, je houdt van je werk. Ja. Ja, je houdt van je werk en en dan, als ik een paar dagen niet aan het werk ben, dan mis ik mijn klanten ook. Ik mis mijn werknemers. Weet je, dan contact met, vooral met je klanten. Dus eigenlijk is het gewoon uw passie. En, geworden, geworden. Omdat je van kleins af aan ook ermee bezig bent. Ja. Ja, dus daarom is het, dus dat is mijn passie. En ik neem aan dat dat ook jouw passie is bij het ontwerpen van kleding, bij het maken van kleding. Ja, dus in principe hou ik gewoon ervan om creatief bezig te zijn. Dus behalve kleding hou ik ook gewoon van fotografie, van kunst, maar meer digitale kunst doe ik soms ook. Maar ik zie nu dat ik wel, dat ik ook ervan hou. Dus ik hou in principe, ik hou gewoon van creëren van alles eigenlijk. Als het fashion. Nieuwe dingen ontdekken, nieuwe dingen creëren. Ja, dus ik zou sowieso hiermee bezighouden. Gewoon met creëren van dingen. Dat is gewoon mijn interesse, ja. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.